laarsjes in het hoofd gezien. De hond hebben ze ook al gezien. Goedemiddag. Hallo. Ik kwam op de laarsjes af. Leuke laarsjes. Leuke laarsjes. Oh, dan gaat... Die niet lekker. Oh, dan gaat ze er tussenuit. Tussenuit, dat was niet de bedoeling. Ze kwam de laarsjes af. Hi. Ja, hi, Bas. L1 programma onderweg. Mariska, hi. Kent ze het programma? Ja, zeker. Ja? Ik herken jullie. Ja, dat was zo leuk aan het zwaaien. Ja, dat was niet de bedoeling. Ik ging stoppen. Ik dacht, je gaat ergens heen. Nou ja, als mensen heel leuk naar ons zwaaien, Dan stopte je. dan stoppen we, ja. Ja. Grappig, ja. Hey, Leuk maar- programma, ja. Maar ja, dankjewel. Ja. Nou komen we hier wel dukker in Siebegewald. Ja. Maar ja, het moet natuurlijk altijd, het moet net lukken, hè. Om iemand te vinden. Met Nou een ja. verhaal. Het moet net gebeuren. Ja. En ik stond hier net met die buurtgenootje te kletsen. We zijn de collega, we zitten samen in het bestuur van een multifunctioneel centrum hier. Van het MFC, Van de Klaproos de inderdaad. Klaproos. Ja, Ja, voor een MFC moet ze wel even reclame maken. ja, ja. De Klaproos. En wat is die functie binnen het bestuur? Ik ben secretaris. Moest ze dan op de... Oh nee, dan moest ze niet op de centen letten. Dat is de penningmeester. Zij is de penningmeester. En die Ah. gaat er gewoon tussenuit. Ja, die Ja. gaat ergens anders op de kleintjes Ja, letten. ja. Hey, en wat duidt een secretaris, Mariska? Ik maak notulen en ik hou de post bij. En ik doe eigenlijk van alles. Handelsspandiensten nog. Ah, Ja, vliegende kiep. vliegende kiep. Ja. Oké. Ja. Ja, superleuk. En Maar mo- ook wel eens, dat komt soms ook niet uit. Daar hadden we het net over. Wat vanavond over gaat. Ik denk, ik wil nog van alles doen. We gaan meer op vakantie, weet je wel. Ik denk, ik wil eigenlijk nog van alles doen. Maar ja, dat is. Op vakantie. Waar je zin? We hebben een caravanstore in Panningen. Gezellig. Ja, daar hebben we een heel leuk verhaal. Ik ben laatst bij iemand geweest. Vertel. Hadden Ja? ook een uitzending gemaakt over de vader en de dialyses. Oh, ja. Ja, van Nicole. Ja? En, ja. En die stond er op de camping ook. En dat zien onze vrienden erg geworden. Wat grappig. Ja, dus vandaar dat ik laatst een stukje ga zitten kijken. Hè. Superleuk. En toen, dan zie ik jullie rijden. Wordt dat geen vrachtwagenchauffeur? Dat is vrachtwagenchauffeur. Kijk. Ja, En daar had je toevallig volgens mij net een dag vrij. Daar had je een opmerkelijke voornaam. Serge. Serge. Ja, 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 kijk. ja, dat klopt. Dus Sommige vandaar. dingen blijven dan hangen. Maar wie zien dat vrienden van nog geworden dan? Of via Op de camping? Via de camping, ja. En loop me eens rooien. De reden waarom je met elkaar in contact ziet gekomen, dat worden de kinderen zeker, Ja, of niet? dat Die klopt. speelden met elkaar op Ja, de... ja, Kijk. ja, we hebben ook één dochter, die is toevallig thuis. Maar Ah, die goed. zit er op de bank stiekem. Die was niet helemaal fit vandaag. Die komt niet. Nee, die blijft lekker zitten, ja. Oh, die worden niet helemaal fit? Nee. Wie oud is ze? 11. 11. Ja. Ah, een flinke tante Ja, dat is al, een hele verrullig. grote meid, ja. Die is groter dan ik ben. Ja, Waar het ze dat van pap of zo is? Die ook, ja, mijn mens is ook heel groot, Paul. Ja, dat is hier 2 zeggen meter. Hier Ja. zeggen ze mine mens. Ja. En dan komt mijn moeder aan gelopen. Kijk, die weet. Hé moeder! Die giet er ook tussenuit. Die gaat er tussen. Die dacht dat de hek stond. Mam, die komt altijd op donderdag even. Nee, die woont er in de buurt. Maar ik zei, ik kan mijn groen niet kwijt. In de ton had nog plaats. Dus die had je gebeld. Ik kan mijn groen niet kwijt. Hey, al mijn afval van de tuin. Oh, op de fiets. Ja. Ja. Hey, maar ik neem aan dat secretaris van de Klaproos dat niet in core business is. Dat ze door van ons leven. Nee, ik ben verpleegkundige. Ah. Ja. Hi, wa. Hi, mam. ja, ik werk in het ziekenhuis, ja. En welk ziekenhuis? In de Maartenskliniek in Nijmegen. Ah. En verpleegkundige Ja. op een specifieke afdeling? De verkoeverkamer. Ja. De verkoeverkamer. Ik heb nooit eigenlijk begrepen wat verkoever betekent. De uitslaapkamer. Ja, recovery is herstelkamer. Recovery. Ja. En verkoever is eigenlijk een soort verbastering van recovery of zo? Ja, de Nederlandse benaming daarvoor. Ja, Oké. Dus dat doe ik er ook nog bij. dat is er ook nog bij. Nou, Zeg, wij komen mijn werk ontspannen als ik thuis mag werken. ja, lekker toch? Ja. Moest ze vandaag nog? Nee, ik heb vakantie nou hè. Ik heb gisteren voor het laatst gewerkt. Maar dat is vandaag al vakantie. Oké. Ja, ja. Goed. Hey, en
Dit is dus allemaal sloperige lui die net uit narcose komen. Ja, ook. Maar sommige mensen zijn ook wakker, wa? Met een verdoving of iets, dan blijf je gewoon wakker. Ja. Oké, dus dat is een plaatselijke verdoving, Ja. of zo gaat. Bijvoorbeeld in de knie, dan doen ze alleen een ruggenprik zetten, dan blijven de mensen wakker. En waar moest ik dan op letten? Op alle controles, de bloeddruk, de hartslag, als ze veel bloed zien verloren, de pijn. Ja, dat soort dingen. Oké. Ja. Lapstick op klompen? Ja, Ja? ja, dat klopt. Die Ik heb vind dat altijd leuk in het ziekenhuis te kijken van wat ze allemaal aan de veut hebben. Want de ene lap hier op, de andere lap daar op. En hebben ze dan ook een beetje vrolijke sokjes erin altijd? ook. Ja, zussen. Ja, dat klopt. Nou, ik heb nog gewist, ik heb nog vrolijke klompen en dan gewone sokken aan. Ja? Dat kan ook Hoe wel. vrolijk zien die klompen? Ja, leuk, met pandabeertjes. Kijk. Ja, die heb ik niet hier. Een beetje vergelijkbaar met mijn laarzen om terug te komen op schoeisel. Hè? Hey, vertel even over de gezondheidszorg op dit moment. Ik moet zeggen... Christig was ze verdiend? Ja, nou ja, het kan altijd beter, hè? Dat moet ik natuurlijk zeggen. Maar nee, ik heb eigenlijk een goede werkgever. Ja? Ja. Dat bevalt me erg goed. Ik werk er al bijna 25 jaar. Dit jaar. Ja. Dit jaar? In september. Gisteren 10 Ja, nee, het is, en ik heb een heel fijn team. Dat moet ik wel baas van zeggen. Mariska. Ja. Hey, begin nou maar vast met het bedenken van iets 25 jaar. Hey. Ja. Maar dan moet de baas het ook wel leuk vinden dat stichtel werkt. Ja, maar ik zie ook begonnen op de afdeling. Het is eigenlijk een bottenziekenhuis, Matenskliniek. Ik weet niet of je het kent. Een botziekenhuis of een bottenziekenhuis? Een bottenziekenhuis. Een bottenziekenhuis. Dus Ja. toch ga je heer voor heupen en knieën Ja. en oké. Ja, rugoperaties, voeten, ja, alles. Ja. Dus, het is, En daar ben je begonnen als huistuin- en keukenverpleegkundige? ja, op de afdeling. Heb ik de opleiding gedaan. Ja. En toen was ik 18. Boah. Met als pap in de auto naar Nijmegen. Om te solliciteren kan je nog geen rijbewijs. Ja. Meteen werken en leren. Ja, dat is nu 25 jaar geleden. Als... Dus ik heb die een opleiding echt in de praktijk gekregen? Ja. Kent ze dat aanrooien? Ja. Ja? Ja, ik was klaar met school. Dus ik denk, ik gooi lekker, Ik wil lekker aan iets de... met de hand doen. Ja, dat zie je wel, het zit er toch in. Lekker fruiten. Ik had zoiets van, ik wil aan de gang. Ik was klaar met leren. Laat me maar lekker werken. En hoe heeft ze zich dan ontwikkeld door de jaren heen? Ik zie begonnen op de afdeling als verpleegkundige. Dan doe je werken en leren. En dat duurde 4 jaar. Mhm. En dan lopte ook stages, zeg maar, in andere ziekenhuizen en bejaardenhuis bijvoorbeeld. En toen ik mijn papiertje had ik ook meteen mijn werk. Want ik was gelijk aangenomen daar. Ja, want die hebben in dit geïnvesteerd. Ja. En gebleven op de afdeling, op de kinderorthopedie. Liep me ook leuk, Heel leuk. met kindjes. Ja. Supermooi. Dat heb ik 6 jaar gedaan. En toen heb ik gesolliciteerd op, toen was het nog intensive care bij ons. Mhm. Dan heb ik de intensive care opleiding gedaan. En daar werk ik nou. Ja, de afdelingsnaam is veranderd. Omdat we iets te weinig beademen op onze afdeling om een intensive care status te mogen dragen. Nou goed, ingewikkeld verhaal. We zien over Koever. PACU, zie je het. PACU. PACU. En dat bevalt Dat bevalt heel goed. Hoe lang duurt ze dat nu? 24 jaar. Ja, Nee, hier, maar de PACU? oeh, ik denk al 15 jaar of zo. Oké. Ja, lang. En waarom is dat leuk? Ja, het contact met de mensen is mooi. Dat je ook De meesten hebben slopen, hè? Die, Ja, er zijn er ook veel die wakker worden. Oké, hoor. Je ja. kunt wel ergens doen. Dat is de voor bedoeling, mensen. hè, dat ze wakker worden. Ja, als ze laatst zien, kunnen we wat erbij geven. Dat is nee, is kwats. Maar dat je ook ergens iets voor de mensen kunt betekenen, Ja, dat vind ik mooi. Dat lijkt me ook, dat als mensen uit een operatie komen, of wat dat, uit een bepaalde state of mind, hè, Ja, of ja. ze nog gans weg geweest zijn of nee, dat is toch degene best die de eerste zorg verleent Eerst, eigenlijk. ja. Want, Ja, is het heel belangrijk ook, hoor. Nou, want ik ben zelf nog nooit onder volledige narcose geweest. Maar ik heb wel verhalen gehoord van mensen die dan ook wel even de weg kwijt kunnen zien. Ja, dat kan ook. Ja. Dus ik moest op alles voorbereid zijn. Ja, er kan van alles gebeuren. Ja, mensen die onderuit gaan of die een hele lage bloeddruk hebben. Of, dat kan van alles zien. Er moest altijd op die kievieven zien. Zeker, ja. Merk ze dan niet dat soms de routine op de loer leed? Ja, maar dat is juist goed. Dan hadden we een beetje scherp. Ja. Ja,
Je moet niet allemaal routine zien. Wel, het allemaal Nee, volgens juist het- niet. Nee. Want het is mensenwerk. Ja, ja. Dus dat is wel leuk, ja. Ja, lijkt me ook. Ja, dat zit ik erg goed. Dus ik ga nog niet weg. Dus ik kan ook tegen de baas zeggen. Ik zie al op heel veel plaatsen geweest in de coronatijd. Uitwisseling gehad naar andere ziekenhuizen. Ja. En daar op de IC metgedraaid. En ik zei, ja, hartstikke leuk, maar nee. Ik zei, ik ga toch terug naar mijn weer en bad met mijn fijne collega's. Dan zit ik Dus dat fulltime? 3 dagen. 3 dagen? Ja. Ja, want er is Minimees. ook nog een... Ja, en ik heb nog in de mensen werkt veel. ja. Dat gaat niet allemaal samen. Wat doet hij in? Daar werkt bij een transportbedrijf in Venlo. Uh-huh. En dat doet hij, ja, dat is op managementfunctie, zeg maar. Dan is als chauffeur begonnen. Oh, kijk. Met 18 jaar. En dan heeft ja. hij zo ook opgewerkt. En dan is nou, zit hij op kantoor. Ja, 2 van die self-made... ja, zie je een paar exemplaren, hoor. Ja, nee, goed. Ja, Hey, leuk dat we dich even ja, wat zijn lustige koffie, joh. opwarmen, jongens.